Fuwirevo. Goedemiddag, dames en heren, luisteraars van de Biggie Poa SRS. Ik groet u op deze zondagmiddag en wens u een aangename luisterstemming toe. We zijn er weer met het programma van de Papa Anton de Kom Suriname Consciousness Movement. In de studio is ondergetekende Kenneth Sloten, Helga Fredison, Ronnie Schaal en Mike Andro. Ik heet u allemaal welkom aan de andere kant van de radio, de andere kant van het spectrum. Wij zenden uit en u luistert. En het is bekend dat u de ruimte niet hebt om in het programma te reageren, maar we nodigen u wel uit om naar ons Facebook pagina toe te reageren of eventueel een e-mail. We bieden bij deze de verontschuldiging daarvoor aan en ook dat we nog geen website bekend hebben gemaakt. Zoals bekend weet u dat Sisa Helga het gaat hebben over het werk van Papa Anton de Kom, hoe en waarom en wanneer. Vandaag zal Oom Ronnie het hebben over de Surinaamse sporters en ondergetekende zal dan het programma afsluiten met het deel waarin we een koppeling maken met de periode van het jaar waarin we leven. We gaan naar wat wij in Suriname noemen 1 juli toe. En willen wij dus een schot voor de boeg geven naar die datum toe. En natuurlijk doen wij dat ook in het laatste programma van deze maand. Is het thema dus gericht op 1 juli. Om u niet langer in de spanning te houden, nodig ik Helga direct uit om van start te gaan met haar deel. U zult gemerkt hebben dat we vandaag geen studiogast hebben, maar wij doen het dan zelf vandaag. Helga. Misschien zal ik erin slagen iets van die verdeeldheid uit de weg te ruimen die de zwakte was deze gekleurden. Misschien zal het niet geheel onmogelijk zijn om Kriolen, Chinezen, Hindustanen, Javanen en Indianen te doen verstaan hoe slechts de solidariteit alle zonen van moeder Sranang kan verenigen in hun strijd voor een menswaardig bestaan. Dit is een citaat van Anton de Kom om over na te denken. Goedemiddag luisteraars. Ook vandaag krijgt u keiharde feiten te horen waarvan uw oren zeker zullen klapperen. Wij zijn de Conscious Movement en wij gaan u nu triggeren. Het thema is de drang van Anton de Kom om de arbeidersklassen te organiseren.
Vanmiddag stappen wij in de tijdmachine. We gaan terug in de periode van 1858 tot 1933. Dat tijdperk behelst het einde van de slavernij, de onderstaatstoezichtstelling en de contractanten. Wat heel belangrijk was, was de komst van Anton de Kom in Surinamers om arbeiders te organiseren. Lang voor de afschaffing van de slavernij in 1863 vluchtten vele tot slaafgemaakte Afrikanen het bos in, omdat zij zich verzetten tegen de slavernij. Bovendien werden deze tot slaafgemaakte Afrikanen voor elke wasje tot bloedens toe met zweepslagen, gebrandmerkt en door slavendrijvers zelfs aan bomen opgehangen als voorbeeld. Ze werden zelfs gebruikt voor sekslusten van de zogenaamde eigenaren van de plantages. Mannen, vrouwen en kinderen werden niet bespaard. Het verzet was groot en er braken veel opstanden uit. Dit tijdperk wordt ook wel marronageperiode genoemd. De geschiedenis leert ons dat de koloniale machthebbers gebieden hebben verzet, volkeren onderdrukt en hen tot slaaf gemaakt. De komst van de Chinezen. Als gevolg van de drang om het arbeidspotentieel aan te zuiveren, is het koloniaal bestuur op zoek gegaan naar alternatieven. Men besloot Chinese arbeidskrachten te ronselen. De eerste werving mislukte omdat de Chinezen zich verzetten tegen de slavernij. Bovendien bleken de wervingskosten ook heel hoog te zijn en toen besloten de plantagehouders om de Chinezen niet te betalen voor het werk. Laat het even tot u doordringen hoe het allemaal is toegegaan. En de Chinezen die wilden dus niet verder werken op de plantages. En toen werd er besloten om Brits-Indiërs te halen uit Brits-Guyana. Reeds in 1869 werden de eerste Brits-Indiërs uit Brits-Guyana met rivierboten naar Nikeri gevoerd. Hierna werden zij naar de districten getransporteerd waar mensen hard nodig had. De Engelsen en de Nederlanders waren toen overeengekomen dat de Brits-Indiërs op de plantages ingezet konden worden tegen betaling en arbeid moesten verrichten. Als zij besloten in Suriname te blijven na de 5 jaren, kregen zij geld en een lap grond. Ook deze Brits-Indiërs konden het zware arbeid niet aan. Wederom is gebleken dat de koloniale bestuurders reeds de verkapte vorm van de slavernij gebruikten om de mensen te onderdrukken. De immigratie van de Javanen uit India en uit Indonesië en uit Java. Ja, goedkoper kon het niet om mensen te laten halen uit de Nederlandse koloniën. De mensen werden gecontracteerd, zegt men, maar in feite werden ze geronseld om ingezet te worden om het zware werk op de plantages te doen. De eerste groep kwam aan op 8 augustus 1894. Zowel de Brits-Indiërs als de Javanen werden te werk gesteld op de plantages Marienburg. Het zware arbeid, weinig loon, uitbuiting en de zweepslagen maakten dat deze mensen in opstand kwamen. Het geweld werd de kop ingedrukt en toen brak een keer de hel los. En dat was op 30 juli 1902. Bij deze bekende opstand
werd de plantagedirecteur James Mavor doodgekapt. De legereenheid werd ingezet en 20 mensen verloren daarbij het leven. De drive van Anton de Kom om de arbeidsklassen te organiseren. Anton was 18 jaar oud tijdens de contractperiode. Hij zag onder welke erbarmelijke omstandigheden de arbeiderskrachten moesten werken. Deze verkapte vorm van slavernij was aanleiding voor Anton de Kom om zich in te zetten en daar verandering in te brengen. In 1920 vertrok Anton naar Nederland. In 1933 remigreerde hij met zijn gezin naar Suriname. Hij zag hoe de koloniale overheid en de plantage-eigenaren het toelieten dat de arbeiders werden mishandeld, vernederd en gruwelijk onderdrukt. Het was noodzakelijk dat deze arbeidskrachten zich gingen organiseren. Als de mensen onder het predicaat arbeidskrachten werkten, moesten zij ook als zodanig behandeld worden. Zij zouden rechten daaruit kunnen claimen, vond Anton de Kom. Dit was niet mogelijk bij de koloniale overheid en dus ook niet bij de plantage-eigenaren. Anton voelde zich geroepen om zijn arbeiders te organiseren. Zijn acties leidden ertoe dat de plantage-eigenaren in problemen kwamen. Dit was voor de koloniale overheid de aanleiding om Anton de Kom te arresteren. De arbeiders die kwamen toen in opstand. You have a message from Edna. De Kom werd 90 dagen opgesloten. Het koloniale regime heeft het gezin de Kom het land uitgezet en verbannen. De overheid vond hem een groot gevaar vanwege zijn activiteiten in het belang van de arbeiders. Ik sluit deze aflevering af met het citaat van Anton de Kom, waarmee ik begonnen ben. Misschien zal ik erin slagen iets van die verdeeldheid uit de weg te ruimen die de zwakte was deze gekleurden. Misschien zal het niet geheel onmogelijk zijn om Kriolen, Chinezen, Hindustanen, Javanen en Indianen te doen verstaan hoe slechts de solidariteit alle zonen van moeder Sranang kan verenigen in hun strijd voor een menswaardig leven. Dank u wel. Dank u wel, Helga Vredison. Next op het programma is Ronnie Schaal. We hebben een beetje pret hier in de studio, maar ik zal de luisteraars niet vermoeien met de reden waarom. Ronnie. Ganatangi brother Kenneth en zo schrijft hij naar bar alla de arkimang voor uno me bar de odi we spelen de zo schrijft hij naartoe FB Radio Paramaribo onder leiding voor Ricardo de Souza zo schrijft hij naar arkimang voor Radio Bonnie. Ja, en Utrecht luistert ook. Ja, en we kan allemaal aan Sweet Konijni. En voor Arkibaka Aboskopo, voor Papa Anton de Kom, Suriname Consciousness Movement. En dan sofasi umusu teki apistole dat gomoro fara. Tidemi wan aben over adenki sa Papa de Kom be abi ten aanzien voor de helden voor UNO. De helden eigenlijk zang we doen weinig aan voor bememmeren de helden dat die. En dat bij de af de streven ook voor Papa de Kom. Voor dat uno moest vergeten de helden voor nu. Dus dat is schrijf je moet beginnen om een story te doen. Uit als sportgeschiedenis voor Sanang. Omdat dat toen samsa, atori ego over een brada Siegfried
Willem Esaias. Hij is geboren op 16 april 1935. En dat toen is hij met de Baradisi, nou, toen is hij in 1960. Toen ze nang nemen deel voor strong na Olympische Spelen voor 1960 in Rome. En Barada Siegfried Willem, dat was bij Karama Wim, was een lange afstandloper. Hij was een lange afstandloper op de 800 meter. En Suriname zou dus daaraan voor het eerst deelnemen aan Olympische Spelen van 1960. Maar door een vergissing, door een fout voor het toenmalige secretaris-generaal voor SOC, Suriname Olympisch Comité, dan wan valk tristoripsa. Amang a secretaris-generaal Tegi Barra Esaias, dat hij pas in de middag pas bakan na Juro among start. Na een serie voor 800 meter. En zo komt sa, a Barra dus doen, teken rust gewoon, aman tansri bi rust en sing, amat aman kisa bosko potaki, pas bakan na amam long, among start. Dat bleek helemaal niet waar te zijn. Amam start zei dat in een maand en amam start. Met het gevolg dat de eerste deelname voor zijn na Olympische Spelen 1960, Brada Esaias bij de dape gewoon licht vragen dragen, maar hij heeft niet zijn nummer kunnen maken. Amano long atapa 800 meter schrijfstrevi. En amano erg een factor is dat hij pas in 2005 de man verschoon a Brada disi voor aporne en dakisi. Want anen die de man bij Karama schone slaper. En toen was hij 25 jaar oud. Schone slaper de man bij Karama. Asan het frustreerde maar zodanig dat Amango liba atletiek. En pas in 2005. Vos Amabotap 70 jaar. Net de man voor het Surinaams Olympisch Comité Oisitaki een rapportage zat toen als secretaris-generaal Mekki. Dat na een vergissing aman bij Mekki. Dus a herpornen sa de man bij die abaradisi. Aman bij klopschrift. Dus toen de man pas de man herstellen man in ere. Aman kiswang wan certificaat enzovoort. De man jama agrani. En de man verschonen man. Maar erg was samsa in 1976 toen in Montreal. Dat ze naam nemen deel baka naar de Olympische Spelen in 1976. Zeiden met takatole disi. Omdat de aankondiging voor Sanang toen door een speaker Bendetaki Sanang akondre die verslapen schreef tapa eerste Olympische Spelen die de nemen deel. En ik kan begrijpen taki dat 1976 voor 1960 kom met 1976 16 jaar bagada pistole sipsa dat je kies zo'n porne. Wat nou een porne dape? En men heeft verzuimd om in een vroeg stadium voor de corrigeren op historie te zien. Want zo lees je aan het zadaki tesma mek fout dat de kon gewoon voor de dag dat ik luister ik me mek een fout voor corrigeren op historie dat direct. En zijn mek abaradisi bara Siegfried Willem Esaias bem kies a correctie dat a kissing de tak liever te laat dan nooit. Ja, dus officieel Sanang nemen deel pas in 1968 officieel dan. Dan gaat Eddie Monsels ook tot op 100 meter sprint. In Mexico-stad. Dus zijn ik met Charentolis Café, omdat die fenomeen belangrijk ook toe dat hij in de geschiedenis voor ons omschreven heeft. Dat hij wallo positief toripsa ook toe minder positief sanipsa in a sportgeschiedenis voor Sanang. En we vinden dat alle den sanis omose pot de mata papiera met a jeugd van sabi suma bede de helden van suma bede de sporthelden ook toe voor ono. Dat a jeugd moet sabi waar ze dus daar kunnen opkijken. In plaats dat bijvoorbeeld we ook kijken op naar Lionel Messi, dan kan kijken op tot naar een maleki meneer Esaias, Wim Esaias. Ja, want allemaal bij een dedicated sportman. Want anders allemaal nog kwalificeerd voor eerste lesie. Voor zijn naam nemen deel naar Olympische Spelen voor 1960.
Want tori ete mi wan tsaka fesi en dat na pistoli dip sana in 1977 na een national voetbal elftal funo. De man taki dat was een van de beste nacho sa Sanambe Abi. Met spelers als keeper Elder de Mees, Remy Ollenberg, Pauli Korte, Roy Vandenburg, Edwin Schal, Wilfred Garden, Rinaldo Enting, Richters, Roy George. Stuk voor stuk spelers die play in binnen 2 weken aan national play 5 kwalificatiewedstrijd. En na eindfase ben dit ook de man ben met naar Mexico voor een finale. If sanang wina play dati, da sanang nemen deel na weka voor 1978. En samen van movement ook toen aan sabi barara kenet na aladeng arkima sa owan sabi. Samsa precies tak sanang last a play dati tegen Mexico 8-1. En ik vind dat alle de man die de ete die sap a pistole dati. Want if you play 5 kwalificatiewedstrijden dan ik kon door a finale dat want taki in een Caribisch gebied. Nou, onberi jeri in een Caribisch gebied qua voetbal. Una berte Trinidad na de kon dat niet om ze te kort te doen. Maar a potentie bet dape. En an national bij de one national bang. An national ook toe bij de one national bij tafuros op is extra. Na de voetballers zo bij abi. Dus mi vind dat atolati umusu die geschiedenis voor a sportgebeuren in Sanang dat die umusu goluku fa wakana de pistot ook kan schrijven poti pardon ook toe die a jeugd funu die de sma funu die de wase kwa baka ja dus a pistolis mi ben chakona fesi even kort en aanzien voor want de pistolis aan vinden plaats in die sportgeschiedenis voor Sanang. En dat we konden in 2018 pe abi Sanang met vier verschillende onderdelen. En dan de man samen moest praktijken na zeker na Miguel van Assen die in maart jaar disi ama jump 16 meter 46 heenstap sprong en ama win goud in Argentinië. En nu vind ik nou senam team voor uno sa umus jama jideng moro power. Weliswaar is het zo dat hij in 2018 is hij sportman geworden voor 2018. Maar mij kan herinneren die brada Kenneth na sisa Helga na brada Mike dat hij wanneer de sportman of sportvrouw van zijn naam werd toen werd uitgeroepen in een kader dat hij had je een sportweek. Waar de sportman en sportvrouw met de fakkel naar het onafhankelijkheidsplein en die fakkel werd daar ontstoken. Ja, als teken dat als sportweek opbegin en abede in een heel kondre alle categorie voor sport met de atletiek, voetbal, noem maar op in een kader voor een sportweek. En me vind dat ik voor die sporters voor een grani dan onomusu a vereniging voor sport en sportjournalisten. Ik denk dat ik morgen ondersteuning van de ook toe vanuit het ministerie. Voor in een kader dat ik bakat voor als sportman of sportvrouw. Wanneer die wordt uitgeroepen of uitverkoren. Dat ongebakken naar een sportweek. Ongebakken naar een fakkel. Zodat die agala die als de vereniging voor sportjournalisten erhoor. Dat het niet alleen maar voor een klein publiek is. Maar dat lijkt voor ons verzamelen, allemaal om bij dat onafhankelijkheidsplein. Voor verwelkom als sportman en als sportvrouw voor UNO, voor Ayari. Dan denk ik dat hij ook toen een beetje grani de ook aan die sporters voor UNO in een pistolie dat hij. Want het is een sporters voor UNO sang, meken ook toe sang, na, misschien we spreken naam goed uit, Sunanya Waki, die winnen in New Jersey. Op het Zuid-Amerikaanse kampioenschap op de 100 meter. Als ballon 12,03 seconden op 100 meter. En daar heeft ze goud gewonnen. En een dame die ze, een mevrouw die ze studeert in de Verenigde Staten. Dus nou een pistolie ook toe voor ze omsorg in de gaten. Even bij me terug dat om sabitaki behalve dat ze nang wint 2 medailles op de Olympische Spelen.
En dat bij de 1988 bij Anthony Nessie bij win goud en 1992 bij Awino een bronzen medaille, want dat beëindigt op derde plaats. Maar waar we naartoe moeten is om onze sporters die grani te geven. En vanaf de stand staan ik constateer ook toe en in het voetbal dat men lukken de supporters voor wat we noemen Transvaal en Aladentra voetbalclub dat die voor de sporters voor een grani en voor die sporters van grani dat me denkt dat if you go look on play voor you club say lobby if you have Transvaal, if you have Rob, you have Leofek, you have Forward of you have an Intermongo tapu da amambo boom ook to lek supporters voor die lek supporters voor die de spelers voor you agrani ook to fuko in een kleur voor je club tegen look play. In plaats bijvoorbeeld even wat try voor Barcelona, kon zo try voor Real Madrid, of nog try voor Juventus nou tegenwoordig naar Ronaldo schreef naar baka. Dat betekent dat ik weer wat try to voor kade voor wat Dimitri Apai, dus wat Donagi Fer, ja, dus wat Ivan Lildo Rosenblad, lek bakati lek Spets. Of Stefano Reizel, sa apply die Robin Hood toe. Dat je zodoende je giddens de sporters voor een agranite zit dat je binnen sabi en hoe ver de sportzaken van Jazo. Zet de trui voor de spits voor de man zij leidt de bal voor ook toe in matchen binnen. Ik weet niet en hoe ver de mij doet dat die. Maar het is iets dat goed zou zijn if de man kan pick up die story dat op voor de sporters voor een agranite kluku. If me go bijvoorbeeld in een sporttrack misschien een truitje voor bijvoorbeeld voor Miguel van Assen, lek van Usain Bolt, de maar op de truitjes van man in Jamaica. So me want ook een truitje voor Miguel van Assen. Tak me kan weer van Assen. Dan me go look een atletiek dan me weer van Assen go. En dan zo weet je dus maar voor nu, zo weet je de sporters voor nu een grani brada Kenneth. En mina sabi if me wat mi sitaki brada Kenneth sek eda ni ba. Mina sabi if me kodorona a bijdrage voor me kide. Maar dat want dat in a gedachtegoed voor papa Anton.com. Dat umuse memre des ma voor umuse memre ding de helden voor nu bij memre ding en umuse jiden a grani sa de verdien. Te sofara a bijdrage voor me in a programma van disi. Goed idee. Wat idee? Ja man. Ogi brada Ronnie Grantangi. Mike. Dus onomang onderstreept voldoende de punten zijn Ronnie Chakafesi. Omdat na vallen presparis aan niet te weten over natievorming. Te weten over PU Andoro Tamara. Te weten over sang umuslipa baka gidem ching. Die we libi abaka dadelijk. Dat is aan deze vallen presparis aan. En we verstaan je ook toe. Sang mi ook benadruk eten lezen. Een noodzaak dat je de overheid en horen schrijf daadwerkelijk bezig naar een paragraaf die zie. Een paragraaf voor gigrani naar de helden. En in een geval die zie we het over de sporthelden voor giden grani. Koroko gomiti a moment baka sang in Ayari en roep uit dat die een sportweek overal in Suriname activiteiten de tabakgebied voor sport en voor huldig sportman of sportvrouw van het jaar tap afasi. If sabitak economisch schrijf je nou een belangrijk sani. If we doen dat. Want dan op sa alles maar weer een trui voor een sportman of sportvrouw van het jaar. Toch? Of een baddoek voor de kleur voor een sportman of sportvrouw voor een sportclub. Ga zo maar door. En een toeristische attractie ook toe dus nou een economisch voordeel. Die heersen in een geval dat die. Maar de beleidsmakers noem libatori dom. Papa Anton de Kom, Suriname Consciousness Movement, want trigger like vasi Sahel gataki, a bewustzijn, a consciousness voor Asranama. En een trigger a consciousness voor Asranama na straat die wang. Een trigger die voor de man van de straat en
die voor een beleidsmaker. Voor meka beleid, tak umandoro pe umandoro like people voor a kondre disi. Omdat moment bij DPU bedoro boom fara. Maar un drop un sakagwe. En zonder een ondersteuning voor alibi makandra, maar voornamelijk een beleid in Sranang. Uno opokombaka ape umusde. Dus am de een oproep. Die den tierman van kondre disi. Een movement en roep den op. Tak upak apis dis op baka. Co-registreerde prestaties voor alle den sportman. Want isabi brada andro o mens sporters en leverprestaties alla de baka. En uneyere next thing. A sportwereld, de sportjournalisten net tak next. A ministerie voor sportzaken net tak next. En vaak genoeg, de jongwang, zij leveren de prestatie die zie. Dus a ministerie dan na in toegedanigheid. Amos takons anything. Omdat dat de ministerie ook toe voor jongwang. En de ministerie voor sportwang, en de ministerie voor jongwang ook toe. Dus men roept de op naar een programma die zie. Dat met de besteed moro aandacht naar de sporthelden voor UNO. Met de besteed moro aandacht naar de prestaties dat de jongwang voornamelijk levert in Alibi Makandra. Omdat dat die ook stimuleert trouwens ook toe voor presteren. Ook toe voor die deel. Ook toe voor man why asrana vraga in doros e kondre. Grantangi. Na leki fa an kanataki why afraga fusanang in doros e kondre. We memore samsalas di Liverpool futakama so trong teka Champions League title. En dan was je tak desa nama funus bang fusana nga sana roots. En wama di begin nga to dati Oktober de an tijdens pong. En dan is het taki wang Jorginho Wijnaldum sef apistorat over fu tek asana fraga fu sorgono taputak luku na sana dape miruto de. En we zien taki no moro furu den sporters funu in Dorosi et teka initiatief en fu disanang wang zeg maar wang podium taki onsedef abu mantu. We kunnen ons mannetje wel staan voor takama zo. Ifiri. Want je ziet dat om mijn talent de. En om mijn talent en wakalon to ja ete in sanang. En op allerlei gebied. Ja. Kickbox. Noem maar op. Schaken. Alle den takken van sport dat die. U abu uitblinkers. Ja. En mi hoop dat die. Lexa Brada kennen taki. En ook toe voor ondersteunen vanuit het bedrijfsleven. Want we kunnen begrijpen ook toe in een pistool aan bij Lazy. Dat hij ten aanzien voor een support voor een sportgala. Een vereniging van sportjournalisten organiseert. De man het taki als een gevaarlijke poko. Ten mij doen een beroep ook tot op het bedrijfsleven. Voor die ondersteuning. Die den sporters. De wansa egi niet nagesproken maar. Den wansang etakita mina biara. Maar je ziet bakatak in een pistool, een trouwens takiwalde abi. De sponsor, den Dorosé play, de sponsor den play bijvoorbeeld voor een Real Madrid, een Barcelona of noem maar op. De mijn sponsor. Maar te een vereniging voor sportjournalisten doen een beroep. Dat den bepaalde bedrijven voor jepi, kraka, op sportgebeuren ook tot dat laten een paar van ze het wel afweten. Yes, thank you. So dan we gaan naar het derde deel voor programma voor today. En dan wordt ik zo over in alleen voor 1 juli afschaffing voor slavernij. We heren dat die nadrukkelijk met dat 1 juli afschaffing voor slavernij. Omdat die we grokong dan we heren mas passie. We jere ketikoti. En in Israël, nanga buiten Sranang, alla prespe Sranang mande, if you look at de activiteiten dat de in Nederland bijvoorbeeld, dat je abi wan ketikoti man, dan alla den soort sandati. Maar mi wani actie aandacht, tide, over de 3 begrippen dat die. Afschaffing slavernij, ketikoti nanga mas passie. Omdat met dat ano asrefi.
afschaffingsslavernij ano ketikoti en afschaffingsslavernij naf de mas passie. En in een geval voor de afschaffingsslavernij ano mas passie. Wanneer voor Arkise Sahel gaat in het eerste deel van het programma, dat we RP a koloniale overheid meki wan regeling sademaikari wan emancipatie wet, wan emancipatieregeling. Maar emancipatieregeling dat die if iedereen gewoon aan een voor emancipatie, dat je denkt dat na emancipatie die denk vrijgekomene. Dus maar sabe de strafu en vanaf het moment dat de nou de strafu moro. Maar wat dat is helemaal niet waar. Want Samsa eigenlijk. De bedesrafu keihard godoro. En een emancipatiewet bede voor bescherm de zogenaamde plantage-eigenaren. Zodat garantie bede dat de arbeidskrachten zouden afvanoden voor rokot op de partnatie. Voor doe a hebi rokot op de partnatie. Dat bekan godoro. Dus de wetten bescherm de planters en aan het bescherm en het betekent emancipatie die de vrijgemaakte op de sma zijn vanaf het moment dat hij theoretisch de slaaf moro. En met dat theoretisch nadrukkelijk omdat in de praktijk de slaaf ete. We zien bijvoorbeeld dat hij de bewoorden blootgesteld naar een staatstoezicht 10 jaar ete baka dat hij baka 1863 de bewoorden blootgesteld naar staatstoezicht. We zien dat hij ook de vormen voor contractarbeid zijn volg baka dat hij bij de verkapte vormen voor slavernij. Pes maar bij gebukt onder een mishandeling, bij gebukt onder een onderdrukking. Dus dan de nekaraneng slavery moro of slavernij moro, maar nou een verkapte vorm voor slavernij. En dan vind dat je kota ken buwan lezen, dat no de ketikoti. Dat nooit no kan de ketikoti. Ketikoti de te a ketikoti. Ketikoti de te di ap keti. Sa de tai unu na te kot den keti. En we zien dat die Europeaan sa koloniseer a kondre voor ons ranang. Vanaf het eerste moment dat pot futu jazo, en kon voor si desma di a comité jalek libisma. We zien dat je a kon jazo vanuit een oogpunt voor brei en macht die uit. Dus voor brei en territorium uit. Voor brei en economische activiteit uit. En dan zal het vinden plaats onder kapitalistische verhoudingen. De man ego buiten de grenzen bakadi de buffet nanga den srefi. Dat de man abrano. En voor de man kara sanati. De man kari perema ogo de nieuwe wereld. Want dan tak de no sap agrontapo dat ete. Documente uit Europa en de go verkennen een nieuwe wereld. Die de go verkennen een nieuwe wereld. Dan de karwan den delen voor een nieuwe wereld Amerika. De go verkennen een nieuwe wereld Morovara. Den doro in Azië, den doro in Afrika. En alla den libisma sa de go miti in een nieuwe wereld. De onderdruk den smarati. De mek den smarati tot den strafo. Dat want taki de begin van onhumaan gedrag tegenover libisma lek den schreefje. Fushidelijk strafo, fushidelijk een product. En dat voltrekken 500 jaar lang, brada. 500 jaar lang. Teleki, Engeland schaft slavenhandel af. Engeland schaft slavernij af. Frankrijk schaffen af. De Hollanders, de Nederlanders, de bezigheden. De Nederlanders, de bezigheden. Dat je de smasa de bemextra fuja zo in Sranang. Sabe verzet den tegen slavernij. Dat je de ontidens maar dat lek meti. Lek meti de ontidens maar dat. De Nederlanders godoro na asani. Dat schreef je de sma. Sambe bevrijding schreef je uit slavernij.
Komoto na den partnasi. Go libite abaka den sula. Fu gwaden sma dat baka. Sen alla soort gevechtseenheden go ades ma baka. Ready musu de Ingis hadden be importeer vanuit Tracé voor het Caribisch gebied, ook den Caribische Ingi. De poti voor achtervallen, desma sa gwe ini free, gezoeken den free. En uiteindelijk, a lukt ding, voor broko a verzet, voor den smadati. A lukt ding. Precies van a belukt ding in Jamaica, na nga lofdentra eilanden, aluk ding, so aluk ding ook toe in Suriname. De Chari, wang vrijgemaakte slaaf, de kar Boston Band, de Chari in Suriname. En de mek Boston Band infiltreer in de waf den groepen, fosma san verzet ding tegen Katibo. Sago Libi baka den Sula. En Boston Band doro na de mindri en a charens refileki minanga UFETA feti. Terwijl de bezig minanga UFETA feti, da abeweegsma onder de verzetstrijders, dat jere no maar zij denk heb sa, kono vet doro jongen, ko teken wan vrienden de mano. Efu teken vrienden de ma ook alibi free, jaso. Maar dan nou de abedoelen toch. Want suma wan vrijheid, voor libi in een soort wij moest kare achtergestelde positie. Want vrijheid voor een libelek van Gadowani in vrijheid en voor man ontwikkel ons revi. De man teken een traktaat, brada. De man mek dens maar teken een traktaat. En de traktaat dat teken was 1863. Een traktaat dat teken somewhere in 16 zoveel, 1670. Dat hem lees om een jaar voor de man schaf als slavernij af. Dat de tekentraktaat dat hier no. Vanaf die de minanga you free, unefet moro. Maar sana fet sa unefet moro. Ine komoro na den parnasi kontek den brada nga safi. Im lip den dape. En if den brada nga saf you, kumoto na den parnasi kong fusluit de aan na you, ino mus ontvang den. I mus chaden ko lever baka. Na parnasi. En gedati mogi wang sani sa ikan chana nga you, nanga dati ikan sorry taki aptustamen fumi fuwakakong. En if de verzet den tegen dati, damina trobi tak i tek den libi. Dat i tek den libi, da im char wan lichaamsdeel voeding. Kot wan se anu voeding. Chak on sormi. Tak na somens ma besluit aan na you. En lek van mina nga you spreek af. Da i tek den libi, da i chade anu konsori. En dan mi veni brada. En dan mi a movement natuurlijk. Dat de Tory dis umus denki deng. Tap 1 juli. De Tory dis umus denki tap 1 juli. En unom tek 1 juli lek wan feest day. Want ano feest umus feest tap 1 juli. Na verteer umus verteer ons revi. Lek na sate voor de bigiwang sa onderga den Tory disi. Verteer ons revi. Samit unu. Samit den voorouders unu. Verteer ons revi. Samit den bigisma fu unu. Die de man ronsel puru na Afrika of Indonesië of India of Macau of Wispe chako nasranang. En soort libi de veni di de doro nasranang. De tori dat umus taki. De wet taki over untori. Want untori, a Europeaan, a kolonisator, des massa katibosma in Sranang, des massa onderdruksma in Sranang, des massa buit a kondre dis uit, des marati, wan figi den tori fu unu ondro a mata. En te de figi den tori fu unu pot ondra mata, dat de wan pot dif ding fu unshi. En de pot dif ding in den skoro buku sa de leruno. Wan misref gwa skoro na Sranang.
En sami beleri. Sami beleri as koro over a geschiedenis voor Sranang. Nooit meer lees wat in een skoro boeko dat de man taki den mokari wang bevolkingsgroep ki uno. Volkar ding. De ingi fu tapsei. Karkon kwamala se mutu tepu. Ala den so presidati. Ja to? Pe denki de belibi. Fosa European konja. Na sekanti. Nanga de mondeng fu de liba. Da pe de belibi. Den trio. De wayana. De arwaka. Na sekanti de belibi. Nanga in de mondeng fu de liba. Den belibi tap den sula. Dena kisa voor libi tap den sula. Dena kisa voor libi baka den bergi. Debe libi gelukkig. Maar ik lees in uw geschiedenisboeken die ik was koro. Dat is maar bij libi gelukkig en een Europeaan kong en apor a libi dati voor den sma. According na krara. Terwijl na katibo aan katibo ding. En die de verzet den tegen katibo. Da a onti den lek meti. Chatrawan ko onti den lek meti. Na gwe den sma gwe. Na kise den sma kise gi den vrijheid. Na kise gi den libi. Mek de go libi a baka den bergi. Mek de go libi na baka den sula. I lees in wan geschiedenisboeken. Zeiden de voorouders voor de tot slaafgemaakte Afrikanen gwe abaka den sula go libi. Jo lees in den boeken dat de konas ranang omdat de ingi beswaki en de belesi. Dat je lees in den boeken. Maar dat not true. Dat op het Abraham grenzen nanga Welobi nanga alle den soort mannen die Piet Hein do poti lek helder geyo en dat do figi div yusrefi poti ondro amata mata. Isa sa de dumoro na uno. De charon ko yung soort hype. En de politieke setbazen voor de je hebt de ina play dat jaren. In sluit politiek uit in a tori dati. In den ten dati 151 jaar terug. De MC, ala de man, zij feti fu apon piswa brede, a politiek brede in Sranang. Fu please, a Europeaan, sang onderdruk akondreja, sang bezet akondreja. Fu please, a Europeaan, fu onderdrukken egisma. Dat de meka hype, wan na ketikoti. Dan, ala de vrouw, alweer akoto. Sa de man ontwikkel in feite, voor misvorm a vrouw. Want de mooi blaka uma, de vorm na bema confusie. Daarna a soort bugu sani, na sa ina bema si de uiterlijk, want zogenaamd, de witman, de blaka vrouw beharding, dat de witvrouw na bema en sani, dat de wera bigi sangi, de blaka vrouw. Daarna dat ino, we dos ons refi uit ineen, dat we go nyama spasi. Dat we go vier ketikoti. Je verstaat? En mitaki, Sranang, wiki no. Wiki Sranang. U begin beste aandacht naar eigen geschiedenis. Met dem chindi woliba baka kan sabi pe ukumoto. Trouwen vis unu no doing. Anderen hebben het niet gedaan voor ons. Anderen hebben misschien geprobeerd het te doen. Maar in Athene is de Libi. De mannen beginnen ruimte. Lukusa met papa de kom. De mannen geen ruimte schreef. Lukusa met die papa doodle. En ook is ruimte schreef. En boem voor tra strana helder. No kisa ruimte schreef. Tapa moment sa de man. Meki. A kolonisator verstand dat mino verzetstrijder en mi egi leiding na verzet. Direct de mai sakai banti.
One libi inaten dat moro. We libi 43 jaar baka a onafhankelijkheid voor a kondre disi sa de mankar Suriname. 43 jaar baka onafhankelijkheid. Staatkundige onafhankelijkheid, want dat ook toe bij de wan piskorkori. Dat bij de ook toe wan jote. Voor kisonu. Maar 43 jaar baka dati brada Andro, brada Ronnie, sisa Helga. Da umah takia. En konos domoro. Ko taki. Ko leer dem baka pikin voor uno. Samsa. Ko leer dem baka pikin voor uno. Sa dem bigisma voor umiti. Ko leer dem baka pikin voor uno. Tak sade ko shinanga de ai. Ano so abede. Mek de sabi. Tak aladen ontwateringswerken in Akondreja. Nanga pikaksi. Minetak ik de nieuwang. Voor den project die mek trade. Maar aladen ontwateringswerken in Akondreja. Nga pikaksi. Anga chapu. Anga skopo. Den bigisma fundiki den. Aladen busi di kapu. Voor mek presi. Voor mek foto. Aladen busi di kapu. Voor mek parnasi. Aladen busi di kapu voor mek passi. Na de bigisma voor ondo. Nanga haswa. Nanga langa wipi. Nanga alle soort vormen voor vernedering. Nanga dede. Brudu. Sisa Helga ta kontorija. Tide over de man sabetir den parnasi. De man be abi den seksdrang. En de be wani. Dan wan jonkman de be luku dat de be do den tori sa de mus do. Of wan uma. En de na trobi ef na yu uma. Want de ap machti na itapo. Of de taigi yu. Taki yu mus do an sani dat is don lafu. Dat de tek de fatu. Zo vernedering. Dat u onderga. En me kon verter den tori dati. Me kon tegi dem chinfu unu den tori dati. Me grond tapu sabi samsa. Omdat in Holland schreef na omen Hollander de di no sabi. De no saptak na so barbars de voorouders bede. De no saptak a wilde sa de abidape. Na nga broedu fuja a wilde dat bouw op. Dat die dedo want tegi you die de in Holland leksranama tak in een aprecht voor de dape. Ik moet uit den kondre. Ga weer naar jouw apenland. Maar omdat de no sabi. Dan kogi atori met grond tapu sabi. Converteratori met dem chinfu sabi. Zodat de chinfu nu kan verdedigen den serefi. Tere kwa den tapu na den soort comedie dati. Dat de chinfu kan tegen den tak nee, het is niet waar. Want ik heb geleerd van mijn ouders. Ik heb geleerd over mijn voorouders. En het staat nu geschreven in de boeken. En de boeken die we gebruiken in Suriname tegenwoordig om ons te onderwijzen in de geschiedenis zijn niet meer die boeken die gebruikt zijn geworden 400 jaar. Eerst mochten onze mensen niet lezen. En ze mochten niet leren lezen. Maar toen ze mochten lezen, werd hun mind vergiftigd. Hun mind werd vergiftigd met heel wat troep uit de koker van de Europeaan. Maar we zijn vandaag een bewust volk geworden. We zijn wakker. En we zijn bereid op te komen voor onszelf. Dit land dat Suriname heet. Jullie hebben het Suriname genoemd. Maar het is ons land. Want wij zijn erin geboren. Wij zijn er opgegroeid. Wij zijn er naar school gegaan. En wij gaan hier onze kinderen verwekken. En wij gaan hier onze kinderen achterlaten. En onze kinderen moeten doorgaan met wat wij voor ze hebben achtergelaten. Om ook achter te laten voor hun kinderen. En hun kinderen. En hun kinderen. En hun kinderen. En ga zo maar door.
Dat is de boodschap die de beweging brengt. Papa Anton de Kom, dat was een van zijn idealen. Als jonge Sranama, 18 jaar oud, dan mij verstaan zei tek densma in Akondreja. Tak no man, aye say chami, wantaki, desmam wiki, desmam kis des revi, desmam mus verstaan tak dis ano alibi. Dis na mama uitbuiting, onderdrukking, beknechting. Hier moeten we tegen opstand komen. Op dat stuk was papa Anton de Kom alleen. De mensen hebben hem ondersteund. Want die de man horen man, PG horen man, dan een massa kon je opstand. Heer mo fadoro voor PG spang, dan asma zij eisvrijlating voor papa Anton de Kom. Dat zei denk de man ook. De man tegen is maar ja, we gaan hem vrijlaten. Jullie kunnen naar huis gaan. Dus man ook weer eens, maar dit apete. Dat via een achterdeurtje. De man tja papa Anton de kwam qua KNSM. Dan de man sensul dat ik gote ka vrouw vinden als koutu na oso. Potap boto. Holland. Papa doodle dat hij. De potentap boto. De korde familie ving. De tegen de familie dat luko amazi. Sauchi jaso. Amadizi wansani no de boom. Maar we horen even voor observatie. De ene observatie is dat de horen na spoiti den naking. Vergeten dat pe. Luko ten asanip sa intacte fosi. Serana mai kis den srefi tak papa doodle de aloma oso. Die akon free anon libilanga moro bakadati. En so de man do. En ala de fesman fono. De fesman fono sa de manu kisi fu do den sandis na en de fesman sa be ser den serefi. Gi Holland. Sa be de in dienst voor Holland. Sa op een politieke partij voor man please Holland. En horu as poto. Dat na de etnische politieke partij zo abina kondre brada Mike. De etnisch politiek partij zou abi 43 jaar ete baka onafhankelijkheid. No abi wantra doel. Maar voor please bakara kondre. Hoe verstaat dat boom? Tide. Mogi grantangi voor a PCDC sang ubahandel baka tide ogi alasma odi mi wantege den arkimang dat reacties de mogelijk tapu a app en a app na nee ano a app a Facebook pagina na Suriname Consciousness Movement dan na Facebook pagina a e-mail adres voor a movement dat in a PADK movement PADK wantaki papa Anton.com movement@hotmail.com. Even een reactie de, we zien een reactie tegemoet. Volgaarne. Mekari uno tapu tuderoko dinsdag sobung. Alla dinsdag abi koma kandra in Flexmall dat na baka kopename markt en alles maar de uitgenodigd voor participeren in de koma kandra voor een movement. Een movement abi een slogan en uwani bakate de brada nanga de stagi odi da uwani sluit af nanga a slogan zodat ook toe de arkimang o de getuigen voor a slogan en de teka slogan abra. Sisa Helga isagi odi. Ja, todo ja in de studio. Je takatori mi eleri, mi tra collega's eleri. Na mi prase mi gado alaten so sa de bakras maar beschrijven in de boeken mi leri. En nu dat ik bezig ben met Anton.com, dan gaat ook voor mij een hele nieuwe wereld open. Oké, ik dank jou voor de mogelijkheid dat we in een groep. En ik wil van hieruit ook iedereen bedanken die geluisterd heeft. Want usabi dat na Abrawatra Desma, de Arki. Oké, fijne middag en fijne avond verder. En zo iemand dat grantangi ook toe.
En die brada kent ja historia, a consciousness. Dus a studio tiri dat ik kan hier een pina efadon. En zo denk ik ook dat na zo asa dena